gewoon schuin naar voren. Door die voren is alles eigenlijk of over de achterlijn of over de zijlijn. Normaal als ze hard zijn, dan zijn ze sowieso weg. Dus je hoeft helemaal niet zo te doen. De basis is gewoon vanuit het midden. En dan komen die stuiterballen en dan stap je gewoon rustig naar voren. En dan wil ik gewoon, ja, eigenlijk hoef je niks te doen. Ja, dat is simpel dan. Ja, nou ja, kijk, als je te veel zo gaat hangen, dan blijft hij liggen. Ja, dat verschilt per leg uit wat voor hoek en wat voor andere. Dus je moet iets, je moet wel doorstappen. Ja, je moet kijken waar ze uitkomen. Ja, je moet gewoon je knie ongeveer boven je tenen houden, dan gaan ze goed weg. En het is belangrijk dat je gewoon vanuit de uitgangspositie stappen, terug. Stappen en dan weer terug. En komt hij iets verder, dan kan je tussenstappen en dan naar voren gaan. Probeer je handen, want we gaan daar ook die hoog doen, dan is je eigenlijk precies hetzelfde. Je gebruikt je handen iets meer erbij. Probeer die ook hoog en open te houden. Gewoon meestapt elke keer. Yes? Dat maakt niet uit, kijk zo hoe het bijna. Oké, 2 series van 6. Yes. Ja. Yes? Oké. En we naar binnen. En naar voren. Blijf kijken. Oké. Oh ja. Goed. Ja, die film wel open. Maar veel minder. is aangeleerd. Ja, dat is ik had het ook hoor. Gewoon helemaal open draaien. Maar je moet eigenlijk heel simpel. Als je 10 jaar als je goed doet, dan kom je eigenlijk steeds meer. Nou, hoe meer bal ik gegooid heb, kom je steeds meer naar mij toe eigenlijk. Elke stap is voorwaarts. En dan wel weer die baasstap ietsjes terug. En dan die stap voorwaarts is groter. Dus kom je steeds meer naar mij toe. Ja. Ja? Ga die kant. Ja. Goed. Prima. Goed. Goed. Prima. Ik ben nog iets langer te wachten. Dat is eigenlijk heel simpel, is heel rustig. En gewoon die schuin met de stap naar voren. Ja, de bal is aan de weg. Oké, nog één keer. Nog één keer. Ja. Yes? Goed zo. Prima. Goed, prima. Alright. Gewoon staan voor. Meer niet. Dat is hem. Minder open. Ja. Kom op, schuin voor. Ja, je moet echt aanleren om gewoon. Ja, je zet hem al schuin naar voren. Het klinkt heel simpel, dat is het punt. Het klinkt heel simpel en. Ja, maar nu wat je zet je bal. Je zet hem al schuin naar voren. En dan Draai je nog open. Als je kijkt, dan komt dat je gewicht toch iets nog te veel naar achter hebt. Als je al iets meer je gewicht naar voren hebt, ja, dan wordt dit bijna onmogelijk. Als je toch meer erin stapt, dan ga je automatisch op benen komen. Ik denk dat we dat even moeten proberen. Naar mijn idee te veel zeg maar op afkomen. Oké, ja, dan zou ik, als ik jou die gebruik, de blokken. Precies zo. Nee, dat je gewoon, dan hoef je niet zo, want dan, heb je dan zit je te klooien van waar gaat die bal heen. Dan moet je hem eigenlijk gewoon, daar is het ding voor gemaakt. Dan pak je hem eigenlijk gewoon hiermee en dan is hij weg. Dus dat is eigenlijk voor die ballen die hier tussen komen, is die blokker. Dus dan pak je hem hiermee. Dus eigenlijk die beweging is hetzelfde, dus je moet niet zo gaan lopen klooien eigenlijk, want dan weet je eigenlijk niet wat je doet. Gewoon met die blokker, en dan is het dezelfde stap. Dan pak je hem in plaats van dat je hem hier pakt, pak je hem hiermee. Waarvoor? Hoog, hoog, laag, laag, hoog. Goed. Naar midden. Hoog. En hoog. Probeer hem naar voren te doen. Het is nu weer een combinatie. Dus je stapt een beetje naar de zijkant. Probeer hem elke keer naar voren te houden. Die laatste ging er net in. Die raakt hem wel. Als je naar voren doet, dan ga je waarschijnlijk net op tijd. Gaan. Goed. Midden. Goed. Prima. Ja, perfect. Goed. Prima. Ja. Ja, dat is goed.
Je haalt hem vanuit hier. Ja. Je hebt een beetje zo, terwijl je hem eigenlijk meer voor je moet houden. Ja, ik heb hem zo. Je hebt hem nu zo. Ja. En dan zit je zo, terwijl je hem eigenlijk... Ja, het is eigenlijk iets meer open is. Waarom ik dan voor jou man zit. Ja. Dat je zo er naartoe kan in plaats van zo. Want dan heb je ook weer wat aan deze. Dus dan kan je het gewoon doorsteken. Nu loop je ook zo te doen. Dus ja, probeer hem iets meer open denk ik te houden. Ja. Dan kan je het beter doorsteken. Oké. Yes? Ja. Hoi. Goed. Ja, perfect. Goed. Goed. Ja, nou gebruik je hier ballen 2 schoten. Dus dat zijn 4 ballen. Kijk. Ja, nog schop, nog deze, die en nog 2 schoten. Ja, dus 5 ballen. Ja? Je kan lang wachten. Ik zou niet al blind die hoek in gaan. Dus ik wacht gewoon. Ik kijk wat jullie doen. Alleen het belangrijkste is dat je dus na deze weer terug gaat en dan kijk wat je doet. Het is niet de bedoeling dat je vol voor die hoek gaat. Terug naar die uitgangspositie, stilstaan en dan die actie maken. Yes? Goed. Ja? Ja. Stil. Meer met voorvoeten. Je kan nou eigenlijk... Ja, je kan alleen maar dit. Ja, je kan niet naar voren. Dat betekent dat je een beetje achterover hangt. Weer naar voren gaan. Sorry. Door. Goed. Ik zal meer naar voren. Goed. Ja? Even concentreren. Die moet goed zijn hier. Ja. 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 Die moet goed zijn. Ik deed het ook. Ik doe hem zo, maar je moet hem eigenlijk heel schuin voorpakken. Ja, maar je verwacht hem ergens en dan denk je van, oh, dat moet doen. Alleen dan komt hij daar net niet en dan, oh ja, gewoon rustig wachten. Ja, en voorlangs pakken. Ja, hoor. Gewoon weg. Ja? Ja. Zo ja. Rechts voorlangs. Stil. Goed. Ja, dat is die actie. Heel goed. Hop. Sta stil. Gewoon heel op de riem. Goed, bal weg. Goed hè. Heb je die bal? Daar? Daar heb je alle tijd voor. Dus gewoon rustig zijwaarts. En dan weg. Hallo. Hoi. Ja? Ja, veel foto's gemaakt. Ja. Alright. Foto's gemaakt. Deze is nog. Ja. Goed. Ja, maakt niet uit. Hop door. Goed. Al weg. Prima. Blijf kijken, heel goed. Blijf naar mij kijken. Kan ik langer wachten? Goeie actie.